Op 4 november jongsleden was de onthulling van het beeld van de Bijker Klepperman. Vele nachtwachtbroeders uit het buitenland waren aanwezig. U allen hier verzameld rondom het beeld van de Bijker Klepperman, dat zo aanstonds onthuld zal worden, van harte welkom. Hij beeld voor nachtwacht de Bijker Klepperman. Nee, het beeld stelt voor de nachtwacht de Bijker Klepperman. Maar het beeld is van een galamon, van iedere bijkenaar, jong en oud, groot of klein. Veel als Klepperman geven John het predicaat Komlau en danken John dan ook oprecht voor alles wat hij voor ons vereniging, maar nog meer voor alles wat hij voor Bijk gedaan heeft. Een beeld geschapen waar veel allemaal met recht grotje op mogen zijn dat we zo'n prachtig beeld in onze gemeenschap hebben staan. John, bedankt. Marga, de vrouw van de kunstenaar, ontving uit handen van de voorzitter als dank voor de uren dat ze haar man heeft moeten missen een bloemetje. En ik wou eigenlijk beginnen met Theo, Jacques, Fred, John, Nan, Wil, Jos, Jacques Lacroix, Richard, Albert, Ton en Ben. Dat zijn de Klepperman van Bijk. Dames en heren, een applaus voor de kunstenaar, voor de Bijker Klepperman, voor de gasten en allemaal voor uzelf. Dankjewel. Wij de nachtwachten uit de 10 landen van Europa zijn trots op Beek, zijn trots op dat wat ze vandaag hier kunnen aan Beek overreiken, de staat toe te gaan. En dit is de tweede plaats in 10 landen bij 65 plaatsen met nacht- en torenwachtdag. De tweede plaats die zonder onthulling krijgt. Ja, dames en heren, waar we allemaal op gewacht hebben, het moment van onthullen van het Klepperman-beeld is aanstaande. Dames en heren, op het beeld, op de kunstenaar John Kuipers en proost. Die hebben gewaakt over Beek. Maar ze konden dat doen omdat ook de Heer zelf altijd over ons waakt. En die zegen en die bescherming vragen we dus over hen en over dit beeld. Wees in de banden van de nacht, en zal de jongens lopen, kom weer Beek bewaken. Gedaan kan elke weer geen man, want weer zijn de mannen van de nacht. Weer zijn de kleppermannen van de Bijkerdag. Heer weer en winter maken in een august.